Dan gaan we naar het keerpunt 150 meter in deze snelste serie jeugd. Baan 5, maar Schallenberg beste papieren voor de overwinning. Want 150 meter keert zelfs snelste in 1.54.17. Op weg naar persoonlijk record overigens ook. In de tweede positie Hedwig Bolt en in de derde positie Danina Brink. Het verschil is niet heel groot tussen Schallenberg en Bolt, iets meer dan een halve seconde. En dan in de derde positie is een vrij stevige positie Danina Brink in baan nummer 4. Mare Schallenberg, hier nog 15 meter te gaan, heeft ook haar voorsprong nog een beetje uitgebreid ten opzichte van het inbod. Mare Schallenberg, zij gaat hier als eerste naar de muur toe. Dan kijken we even natuurlijk naar haar persoonlijke recordtijd, 2.35.86. Nou, daar komt ze nu ruim onder hoor, bijna 3 seconden. 2.32.83. 3 seconden, 300ste zit ze daar nu onder. Mooie tijd hier voor Mare Schallenberg die als eerste bij de muur is. Hetzelfde geldt voor Hattie Pont. 2.37.32 is een persoonlijk record. En goed voor de tweede aantiktijd. Danila Brinken, 2.38.10, tikt als derde aan. Kijken natuurlijk naar de officiële uitslag van deze zesde serie. Want dan weten we wie er de Nederlands kampioen is bij Jeugd 1 en 2. En die uitslag die komt natuurlijk zo in beeld. En we zien een disqualificatie voor Benigna Kortjespeet. Maar 2.32.83 was de snelste tijd. Uw applaus voor de nieuwe Nederlands jeugdkampioene Mare Schallenberg. We gaan verder met serie nummer 7.